zie u voor mij op een gekte in mijn Holland. Dus hij is alleen een keer de wereld met jippen, maar hij zelf wel eens erop door, zo hoe zit het eigenlijk? Nou wel. Ja, hè? Ja. Had het waarderen leerd? Ja, ik had zeker waarderen leerd. Ja. Ja, het is een hele mooie manier van produceren. Maar ik had het net zelf geproduceerd. We hadden 3 producers in Jernaam. En ik ga samen met Abel van Clownmind de vertaalslag maken tussen de hardcore en de dicht is dan echt het studiodeel. Dus de mix, de master, of in ieder geval de voorbereiding daarvoor. Dus echt die kwaliteit wat stevig. Ja, ik wou het altijd al een keer leren op een of andere manier. Maar het kwam er maar niet van. Nee. Dus toen dit project langskwam... Ik wist nog niet dat het over hardcore ging. Maar toen dat er Dat nog... was de tweede verrassing. Oh, ik was zo gelukkig. Ja, ik werd echt heel blij. Ja. En dus alles kwam samen. Ja, ik heb sowieso best wel teacher toen uitdacht om iets meer hardcore te doen. Maar dat het op deze manier op je paard kwam, weer wel mooi. Ja. Dus dat scheelt. Is dit voor Dijk ziekje? Tekst, ritme, hoe past iets? Ja, eens wel. Want ik kreeg dus ik kreeg eerst zelf een tekst kreeg. En toen kreeg ik later de beat weer om, maar die paste net op die beat. Want die beat is te heftig. En toen dacht ik, weet je wat, ik probeer gewoon een poëzie te schreeuwen soort van op die beat. Dus ik heb echt specifiek op deze beat schreeuwen. Ja. En toen kwam er een stukje tekst uit hoe het gaat over bier drinken, zeg maar. En dan zeg maar, gaat het steeds weer elke week is dan weer een nieuwe cyclus. En dan steeds meer gaat er in je leven kapot, zeg maar, onder drank. Ja, een boy die elke dag om de was in op de fiets tot dat zijn basis in hem zei dat hij het oren van die ziekte. Hij die kisten te vak lacht toen het normaal niet functioneert. En in die kan hij nog wat harder dan dat de fiets de hardcore muziek, dat is vaak samples, wat harde samples. En dan in één keer knalt die beat erin. En toen dacht ik van, ik probeer gewoon 24 zinnen te screwen die op zichzelf al hut genoeg binnen om daarna de beat erin te laten klappen. Ja, dus de toon van de zin net nog gewoon past eigenlijk. Ja, zo hut mogelijk is, maar ja, op de muziek.